een beetje welkom in Samar. Mijn naam is Jouke Hoekstra en te jaren mijn vrouwtje Veenstra doen we de presentatie van dit programma. Met een prot respect hebben we aan de zaterdag het stokje oernamen van Gerkesklooster Stroobos. Wij bezieken ons dorp om deze week een programma te maken, waar je in de kunde komen met het dorp Samar en haar inwoners. Samar is een dorp met 1374 inwoners en leidt in de gemeente Tietjeksterdeel. Samar bestaat naast de dorpskern uit de borstkippen Samara Heide en de Hasten. Talent moesten we ziekje van Omroep Friesland in het dorp en wij huisbijsdien. Hier komt een man omrijden die bekend is van het programma Heer. Je hebt hem een productie in de tune van Heer. Sibren Venema. Op een gigantisch grote motor. Applaus. Sibren, waar heb je zo'n soort motorkeschepen? Die ben net een cape. Die ben net een cape. Nee, deze ben helemaal zelf maken. En ik hier draaien, de eerste wie in mijn motor met 6 pan. Had je al alles meedraaid in een optocht. Ja. En 25 keer lien. Even te begrijpen. En deze, ik uiteindelijk, die is 25 keer lien. Nou, prachtig. En je bent heel hard en je hebt zelf toen de prijs won omdat het vanzelf zo Lieds motorke weer. Had deze motorke namen? Deze heet Ukkepukje. Maar nu had ik nog een en die is nog litser. Nou, dat lijkt het me haar sterk. Ja, nou, die zit namelijk in deze koffer. Ja, in de koffer zit nog een lietsere motor, zei Sibren. Wij zullen eens even zien of dat inderdaad bier is. En zowaar, daar komt een volle lietsere motor uit. Dit zal Ukkie Pukkie wijzen dan, denk ik. Ukkepukje. Dit is Ukkepukje. Ja. En is dit dat motorke wat wij Sibren mij op heer zeggen constant? Dat klopt, ja. Dat is de laatste keer dat ik er een keer op rieden ga. Ik ried er dus nou net weer op. Nee, want Sibren kwam nu op een grotere motorke ben. Deze wie 34 jaar oud. Toen had Sibren gedacht, ik ken hem nog lietsere meidje. Ja, deze is ik 34 jaar oud. Zo'n Sander is er bouwd. Hier had ik nog eens een keer naar New York geweest, naar een tentoonstelling. Dat hier had vierde voortwest en had ik voortwest. Hartstikke mooi dat wij dat even zien mochten. En die beelden van Heer, nou, die ga je nog even mooi onder ons uitlezen kennen. Dit is mijn dwarpen, tussen heide en de maar. Lees meesken denken, hoe bijzonder is ze maar. Al ben ik vier van huis, in Rome als Parijs. Verder bij de quiz van ik hou van Samar en onder rechterhand daar staat de Kleido, vereniging van de Hasten. En links van mij daar staat de Japla. En wij doen een quiz en dat is Riet een lied. En wat het eerste, het lied en artiest redt, die had een punt. En dat wordt kenbaar maken terug. Rechts van mij die gaan een fluitje, let maar even jaren, want dan weet ik hoe dat klinkt. En links van mij een toeter en let ik maar even jaren. Oké, de jury die houdt het al hier in de gaten en daar gaan we. Lid het eerste fragment weer. Maar het is al uit, bevjocht je net. Oh, kom op jongens. Lid us gaan. Ja. Let u gaan of let us gaan? Saberen, let us gaan. Ik moet zelf even spieken, hè? Hartstikke goed, een punt voor de Japla. Let us gaan, let us gaan. Let u gaan. Jongens, even mij aan, hè? We gaan naar het tweede fragment. Soms glimt ze even, want in haar beleven. Heidse. Marianne Venema, liet maar wieven. Het is helemaal goed, het is verder, maar mij krijgt nu door 2 punten van de Japla. Hier in een café, s'astwaret ze stil voor haar. Jongens, hé meisje, jongen, hè? Hartstikke goed, derde fragment. We gaan verder. Toen nou jongens, voor de Kleido. Ik hier wat meer van je verwacht. We noemen jou toch keurig steeds Bart-Jan. Dat is voor jou best wil, dat kan je toch wel snappen. Dat elke Hollander jouw naam goed zeggen kan. Ja, en de Kleido en Jurjen. Doe de bleker. Doe de veeman. Doe de veeman. En de zes. Ik weet het net. Ja,
Dan gaan we naar de andere kant. Wie het? Nee? Helemaal niet. Nou, dat zei ik. Het is door de Fema, mijn Bart-Jan. Komt dat van Bart-Jan, je trekt je nergens wat van aan. Nou ben ik je toch niet opgevoed. Jij moet in de maatschappij veel meer bereiken toch als wij. En we gaan naar het volgende fragment. Kom op, jongens. Maar ben wie meer als mij u strijden? Ben wie net? Ja, alweer voor de Japla. Gerber Douwstra en dan laat je hem gaan. Hartstikke goed, 3 Vriezen, punten. vriezen, let je hem gaan. Wil net zitten, stieven, vriezen, je maat steen. Wij gaan verder met het volgende fragment. Brada Glen voor een politie kwam erbij. Maar Herman zat al in de trein op weg naar een boerderij. In India, in India. Je wint tegelijk naar jou ook even de klaar door de voorsprong. Herman gaat naar Brada. Herman moet naar Brada van Pikmeet. Hartstikke goed, een punt. Want Herman moest naar Brada, maar Herman had geen zin. Herman dacht ik kap er met, ik stem er niet met in. Maar Herman... Ja. Ja, nog 1 fragmentje en dat is het laatste fragmentje. Smieden we er even in. Ja, de klaardomen. Meatloaf. Of zie van de kaas, mijn meatloaf. Wordt light. Nou ja, vooruit. Je hebt zin een beetje achter de dom even. Net best. Ik scoor hier geen punt mee. Oké, we doen het samen. Waar? Elk een hele punt erbij. De jury. De Japla had won. Ja! En de duistelling van Joert is... Alle legere squallenband moeten elke dag verplicht 2 uur boetenbradje. En dan moeten de orden op tasje. En wij willen graag in de mening hebben. Ben je voor of ben je tegen deze stelling? Ik zie een reden brefke. Ja, ik vind je kan de meeste net op de band net verplicht om boeten te bejatsen. En waarom zou dat net verplicht worden kennen? Nou, als het trainer waren, dan stuur je de band naar de boetendag. Maar zou het net zo wijzen kennen als de band nog wat meer boetenbradje, dat ze ik beter leren om mijlkort te bradjen en ik sociale vaardigheden op te doen? Ja, dat denk ik wel dat dat zo is. Maar het vraagt een heel soort van orden. En ik ga zelf, ik draai een band in die leeftijd en het is gewoon heel lastig. Het is heel lastig, oké. Wat vind je ervan? Moet de band elke dag verplicht 2 uur boetenbradje en de ouders moeten op tasje? Ja, natuurlijk. De band moet toch boetenbradje kennen. En dat wie vroeger wie dat volle meer zat, denk ik. Ja, natuurlijk. Wie moesten ik altijd boetenbradje. Ja. Eens even Sjen. Eerst ben ik Pegrine, even. De band kan best 2 uur boetenbradje, maar als het regent dan hoort het van mij net. Nou, wij jaren hier een per hele mooie meningen. Doe nog eens lijsten. Nou, de band heeft gymnastiek of voetballen, dus ik kies ook net altijd een boetenbradje. Dus de band had ik drok. Dat is ook een hele mooie mening. Wij ronden weer aan met de dijstelling. Dit is een man van de protte meest kan zeggen. Ik zou dit wie net bijen willen, dit steen rood lezen. Ach, ik weet wel, die fabriek roept hier echt fris. Dat is zo, maar weet je Jim wat het direct is? Het roertje van de jemmer roept de lucht op van de kei. Ja, de toekomst in de witte, die mooie draak is dichtbij. Voor mij elke niet beweren, als dat volle is het net. Maar ik stil het je moet zitten iets maar, de lijf niet het. Dit is een maat van een moene bintje kampen tour. Bleense koekoek, jotten, squallen, heide en de boer. Ach, ik weet wel, griep burgemeester mag, hou volle meer das wis. Maar weet de Jim wat het direct is? Het roertje van de jemmer roept de lucht op van de kei. Ja, de toekomst in de witte, die mooie draak is dichtbij. Door mij elke niet beweren, als dat volle is het net. Maar ik stil het je moet zitten iets maar, de lijf niet Dit is een maat wat tussen de grijden, de mar en de woorden. Het wordt me meer dan trekje voor het meisje, jongeren als ouderen.
Denken we dat ze maar het groeien zult, dan hebben we het mis. Maar weet de Jim wat het hier rek is? Het broertje van de bjellen roept de lucht op van de kei. Ja, de toeklap in de vietten, mooie draken is dichtbij. Nou, mij helpt niet proberen, achtervolgen is het net. Maar ik stil het je mos is er iets te maar, de leiding hebt. Maar ik stil het je mos is er iets te maar, de leiding hebt. En ik sta hier bij een kunstenaar uit Samar. En dit is Sitske Bauma. En Sitske die maakt de moenen van Kwilt. Ja, ik maak ze kwilt, ja. Ik heb proberen om de moenen van een kwilt te maken. Maar ja, het was kwartier bestek, het valt net aan. Maar ik had er toch proberen toch wel iets aardigs van te maken. Ja. Hier, dit blok is dan de jurken van de moenen. Die heb ik dan beduurd. En dit is het geheel worden. Ja. Kerst dus wat meer vertellen over Kwilt, Sitske? Want ik denk dat een heel veel meesten niks van weten. Nee, dat denk ik ook. Een kwilt die bestaat uit 3 lagen. De voorste laag, dat wordt uit verschillende lapjes dan maken. Dat heet patchwork. Daarachter komt een volume. En daarachter komt weer een katoenen lapen. En als je dat terug om elkaar zetten, dan heet dat kwilten. Oké. En Kwilten is op het moment een rage. Betekent dat nou maar krijgt uitvoering is of is het er al langer? Het is al heel erg oud. Het is al honderden jaren oud. Honderden jaren oud, want ik lees inderdaad ik iets op internet dat de Romeinen het vroeger ook al deden. En nu is het puur ter verfraaiing. Sitske, daar hast er een prachtige kunstwerk van maken. En in de smoekenhoeken is het ook griezelijke smoek, mag ik zeggen. Want dan zitten wij er altijd maar met 2 meesken of 1. Maar nu hebben we hier de hele bank vol. En dat vinden we geweldig. Dat vinden we prachtig. Want waar ben je bij ons? Dat is het Thomashuis. En ik wil vragen aan Michiel, die daar al klaar zit, om iets te vertellen over het Thomashuis. Het Thomashuis is een huis in Sumar. We wonen hier op een prachtige boerderij. Helemaal verbouwd. En wij wonen daar als gezin. Met 8 mensen, met verstandelijke handicap, die daar al hier hun eigen kamer hebben. En nou, misschien kunnen ze er zelf iets meer over vertellen. Dat doen we even. En ik ga eerst even links van mij. Daar zit hij in een prachtig mooi reed jakje. En ik wil graag even weten hoe het zo hiest. Ik ben Hendrika de Boer. Hendrika de Boer. En aan de andere kant van mij zit... Ik ben Nikle Bakker. En deze 2 mensen waren onder andere ik in het Thomashuis van Samar. En hoe vies het ter wijnen, Hendrika? Prachtig. En wij haast daarvoor wennen. Komst ik uit Samar wij of net? Nee. Wij haast eerst wennen. Wie is huid de man? En wij wennen, die wist dat dwarp ik nog? Ja, Augustinusgeer. In Augustinusgeer. En Nikle? Ik ga in Drachten wennen. In Drachten. En dat is heel wat anders als een dwarpje als Samar. Voest dat ik een groot verschil? Ja, het wie is wij in wennen. Want ze had je net zo volle winkels, hè, Samar? Nee, dat is helaas net zo, nee. Dan maakt het eigenlijk alweer naar een groot plak. En haast ik hobby's? Ja, ik ben aan het wielrennen, aan het fietsen en fitness en zwemmen. En Hendrika, doe ik? Ja, fitness, korfbal en fitness. En toen wij bij hem waren, toen zei ik dat ik heel druk achter de computer. Want ik vond dat hij heel handig mee was. Handiger dan ik ben. Ja. En wat doe je al hier op de computer? Nou, gamen. Gamen? Maar bist ik wel eens aan het MSN? Of haast ik wel eens, bist wel eens met meisjes aan het praten op de computer? Ja. Want dan bist ik wel eens aan het skypen, maar hij het een memble ook. Dat klopt. Hartstikke mooi. En Nikle, doe haast ik nog een dagbesteding? Ja, dat klopt. Ik ben conciërge bij de Friese Poort in Drachten. Dat is hartstikke mooi. Jongens, ik vond het geweldig dat je hem hier iets vertellen wou over het Thomashuis en wat je hem bezig had. Ik zou zeggen van, ik hoop je hem nog heel vaak zien te komen hier in Samar en dat je met hier hartstikke naar de zin gaat maaien. Dit is mijn dwaken, tussen heide en de maan. Lees mee.
Ja, mensen, wie ben we bij de quiz begonnen? Ik houd van Samar. En wie heeft weer een vierde kandidaat in het midden en dat is Harmen. We spelen de Viedisdozen en in deze Viedisdoos daar zit een bom. Die gaat naar een bepaald moment bij een goed antwoord jouw de doos terug en bij een verkeerd antwoord een hoos de doos krijgslang op scoort tot ze het goede antwoord hebben. Wij beginnen met de eerste vraag en dat is Harmen. Neem 3 personen die het in de redactie van Dwarpskrant op de koekoek zetten. Dat is Niske, Greta en Beint. Dat is goed. Jouw de doos maar terug. Samar hier in de 19e eeuw een verneemde merken. Wat voor merken wie dit? De skippenmerken? Goed zo. In Hokker hier is de voetbalvereniging VVV Zuurmeren berucht. 1963. Nee. Op Hokker plakken in Samar hing het een AED. Bij de dwarfschool en bij de voetbalkantine. Dat is goed. Mijn Hokkerkorps is de ingedracht uit Samar een gearworking omgingen. Pas. In 1896 was Samar bereikbaar met de tram. Om het Hokker hier riet de tram jaren. 1900. Fout. Hoe lang bestaat de Oranjevereniging in Samar? Steven hier. Goed zo. Neem 4 sporten die de sportvereniging van Samar verzwaart. Volleybal, gymnastiek. En wat doen ze nog meer? Nou, pas. Samar had rond de e-wisseling in 1900 meerdere moon gehad. Hoe volle? 2. Fout. Hoe heet de toneelvereniging van Samar? Mijn eigen moeder. Goed zo. Wat is de naam van de Pjutterskwallen? Watersplak. Goed zo. Hoe heet de eigenaars van het Thomashoes? Pas. Hoe heet de schreeuwster van de rubriek Losse Vlotters in de Koekoek? Tine Strijker. Goed zo. Wanneer is de Vereniging van Dwarsbelangen opgericht in Hokker hier? Pas. Wat is de naam van de ijsbaan in Samar? De Blijse. Wat is de naam van de waarman die bij het NOS-journaal werkt en van oorsprong uit Samar komt? Gerrit Hiemstra. Dat is helemaal goed. Hoeveel inwoners had Samar? 1374. Goed zo. Wat is de naam van de moon in Samar? De Hoop. Goed zo. Onder de jaren wijst de jetties de iepen bieren squallen. Hoe waard deze squallen ik wel neemt? Pas. Wanneer is de dwarpsjerk gebouwd? 1950. Hoe heet de buurtvereniging van de Samara Heide? Pas. Hoe oud is christelijke fanfare de lofstem? Hoeveel hier? 50 hier. Dat is ik al fout. Ja, ik ga nog een meer. Neem de naam van de beide baaskwallen. De tiert begint nou echt te tikken. Pas. De Sonak is al een paar keer van namen verloren. Neem de 2 namen je voor. Rendak en NPR. Goed zo. Er bent plan voor de onles van een nieuwe wei van Nigen naar Dokkum. Wat is de naam van deze wei? Ja, Centrale Aas. Dat is ik al wel goed. In Samar staat een monument, de Malkbus. Wat willen we hiermee bedenken? De Malkstaken. Dat is ik al wel goed. Hoe waard de burgermanbar Jertiets neemt? Pas. En dat betekent dat de voetbalvereniging van Samar dit grandioze spultje gewonnen had. Wij zijn weer onbelangen bij de dijstelling. En op de dijstelling, op die tribune, hier we elke dag dezelfde mensen die een stelling beantwoorden. En de laatste stelling die wij om stellen willen is: het is net nodig om al je veiligheidsontpassingen in Samar te realiseren wat het verkeer onbelangt. Graag een green kaartje opsteken als je voor bent en een reden als je het zin bent. Ik zie hier een green kaartje. Nou, ik vind dat de meesten de baan op school ook wil leren over de verkeersregels. En de ouderen hadden het vroeger ook begonnen. Oké, dat is een hele mooie mening. Wat vind je toe? Nou, de ouderen hadden vroeger ook begonnen. Krijg zo precies zijn. Maar iedereen moet er gewoon zelf om denken hoe het riet. En moet zich gewoon houden aan de verkeersregels. En dan hoeft er verder ook niks verhoord te worden. Dat is inderdaad heel belangrijk. Hou je onder de regels. Ik ben het er net maar eens, want over 20 jaar ried ik misschien zelf ook wel achter een rollator. En dan wil ik echt veilig hoe die kennen. Oké. Hele mooie stelling. De meesten die hier de stelling alle dagen alleen van u op papier kregen. Ik wil nog even een liedje stelling doen. Doch het Verdient Dwarp is een vreselijk saai programma. Reed of green? Reed of green? Ja, doe maar. Reed. Het is juist een heel mooi programma. Juist een heel mooi programma. Had het ik toevoeging gehad van Dwarpse Mar? Ja, zeker had de toevoeging van Dwarpse Maar. Het is prachtig. Mooi. Wat vond Joden van het programma?
Ik vond prachtig dit programma iedere keer. Maar dit onderwerp vind ik heel moeilijk. Dit vind je heel moeilijk. Goed, maar wel mooi dat je hier alle dagen wint. Ik wil je bedanken. Wij gaan nou oer naar het Rijdhoeske. En het Rijdhoeske, daarin zitten Rijd en Riet Rijtsma. En die jouwen wij een inburgeringscursus. Want het zijn mensen die absoluut helemaal de Friese taal net machtig binnen. Zij zeggen een paar Frieske spreekwoorden. Dus je hem aandacht voor Rijd en Riet Rijtsma uit het Rijdhoeske. A goeie riet, wist u was die spreekwoord betjeurt? Men moet die ei niet onderin heen lissen. Ja, wees, Riet. Dat bestuurt. Men maakt niet alles op één kaart. Let die. Men maakt een geluk van één kaart. Let die ophangen. Ah, Gries, ah, Gries. Dat wie een Rijd en Riet Rijtsma in het Rijdhoeske. Wij binnen weer onbelangen bij de minuut. Naast waar zit ik? Pieter Skievink. Wat organiseerst u? De Friese kampioenschappen Aigo in Isamar. Waar en wanneer is het? Het is voor de inloop, de café de inloop op het dik wordt er aangegooid en de datum wordt daarna bepaald. Dan krijg je een minuut de tijd om dit evenement te presenteren. Aigo in Isamar. Sonny Jelien, ben we hier mijn start. Klaas Buma is de oprichter van het aangooien. Mede met een aantal jongens eromheen. Wie gaan hier voor u de kampioen van Oranje hier. Hillebrand Buma en zijn dochter Margriet. Ze hebben vorig jaar een afstand hellen van 30 meter. Dan kijk alleen nog maar afvoegen dat er koppels binnen, zowel vrouw als man en heren mij. Maar wie ben vorig jaar gestart met de jeugd. Ik dat weer een succes. En ik zou alleen nog maar zeggen, jongens, kom. Zodra het datum bekend is op Facebook, show er even naar en kom naar de Aigo in taal. Wij binnen aan het eindkomen van een prachtige week. Een week door het Vadindwarp van Utsemar. De monen hier was kunstobject, er weer muziek, er weer een quiz, er weer van alles. Wij hebben genoten. Ik hoop jullie alle jaar ik. Jouke? Wij hebben nog een week de tijd gekregen om dit programma voor te bereiden. We hadden als groep hebben we dat heel enthousiast met elkaar oppakt. Het publiek, de publieke belangstelling, het weer zeer, zeer groot. Maar we hebben het stokje aan. En het stokje gaat naar het volgende dorp. En dat is Nijbeets. En wij willen Nijbeets, Jibby, een hele grote sterkte en succes te wensen. Dank u wel. Ik zal het overbrengen aan onze presentator. Ik sta hier vanuit Plaatselijk Belang Nijbeets. En als ik zie hoe dat hier deze week gegaan is, dan gaan wij ook een prachtige week tegemoet. Hartstikke bedankt. Succes. En ja, hier in Samar, wij sluiten af.